Kan ek net even sien wie van jullie zijn nu eerstejaars? Dank u wel. En de tweedejaars, waar zijn jullie? Ja, daarachter, nee, ver weg van mij. Jullie hebben twee problemen vandaag. De eerste is, jij moet zo schijf uitschrijven dat je mij ziet. Je weet, ik ben niet van de langste weergaves van de mensdom. Misschien moet je je laptop dichtklappen, Marius, dat kun je wel zien. Nou, zie. Hij is het tweede jaar. Dank u wel. En dat is, ik vroeg ook de heren altijd, dat brengt het tweede probleem wat jullie hebben. Toen wij 33 jaar denk ik nu in Nederland vanuit Zuid-Afrika kwamen. Toen zeg ik, heren, u stuurt mij naar een land van de reuzen. Nee? De Nederlanders zijn de langste in de wereld. En ik denk, ik kan veilig zeggen, ik ben van de kortste weergaves in de wereld. Maar goed, Goliath is ook weer door David neergeveld, dus geestelijk gezien kan dit gebeuren. Maar het grote probleem is, zelfs na 33, 34 jaar in Nederland gaan u achterkomen. Ja, de klemtoon ligt op de verkeerde plek als ik praat. En soms de zinsconstructies, vooral als ik denk wat ik moet zeggen en niet taalkundig, dan komt het niet altijd zo goed over. Als jij iets niet begrijpt, weet, dit is een hand, mag je hem omhoog doen en vraag wat bedoelt u? Echt, ik vind het niet erg. En hier zijn nu zo 30, 40 tweedejaars studenten wat jou even snel kunnen uitleggen. Wat bedoelt hij? Goed. Maar welkom. Ik heb een pittige, zoals ik zeg, ik was al de hele 2 dagen ook en ik geef Veritas 's avonds. Nou moest het nou net zo uitwerken dat ik deze hele week 's avonds Veritas geef en dan nog ochtend hier bij de fulltime Bijbelschool en dan vandaag bij jullie. Maar de Heer geeft genade. Ik voel niet dat ik zo moet hangen. Oeps, hier is iets fout. Ik moet nou eerst kijken. Volgens mij moeten jullie al iets zien. Dat is mijn Zuid-Afrikaanse Drakensbergen waar mijn vrouw en ik afscheid genomen hebben. Dus de amfitheater. Die zit heel hoog, maar goed. Dat is niet interessant voor vandaag. Raymond, jij moet helpen. Ik zie iets wat jij niet ziet. Hij was goed geweest, of moet ik maar uitgaan en net weer... Kijk nou, tip, tip. Hè? Ja, oké. Dat is hij. Geweldig. Het evangelie. De enigste onderwerp waar Paulus heel duidelijk in was, als iemand een ander evangelie verkondigt, wat zeg hij? Laat hij een vervloeking zijn. In de volgende vers, dan herhaalt hij dit. Dit is heel belangrijk. En daarom ook 2 keer vandaag en de 25e. Ik mix de 2 onderwerpen. Ik kan niet zeggen, nou praten we over evangelie en dit zijn trains. Jullie gaan zien, dit is vervlochten over die 2 dagen. Dus wij gaan volgende keer verder. Maar 6 december... Kijk, wij kunnen heel ingewikkeld en theologisch praten over het evangelie. Dan komen wij, hoe leg ik dit nou aan de kindheid? En jullie kunnen zo lang beginnen na te denken, hoe leg ik rechtvaardiging van het geloof aan een 7, 8-jarige kindheid?
En ik hoop dat het echt voor jullie handvatten zullen geven hoe wij dit doen. Maar goed, wij gaan beginnen. Is er iets aan de hand in Nederland, in de wereld? Ontwikkelingen, gevaren, trends in het verkondigen van het evangelie. Wat is de eerste associatie, je eerste gedachte wanneer jij dit hoort? Gevaren, ontwikkelen, het evangelie. En wat zijn de gevolgen? Zou het evangelie niet zuiver verkondigd worden? 2 gedachtes. Bespreek dit voor zo'n 2 minuten met jouw buurman of buurvrouw of 2, 3 mag samen. Ik geef jullie 2, 3 minuten om daarover te praten. In die groep, zou iemand wat iets wil zeggen hierover? Wat kwam bij jullie uit? Of jou geven? Ja. Nou, wij lazen hem allebei verschillend. Ik dacht meer aan binnen de kerk, dat je ziet dat er binnen de kerk het evangelie soms de ene kant van het evangelie meer belicht wordt dan de andere kant. Dus bijvoorbeeld juist God als rechter of juist God als liefhebbend, maar ik denk dat het een evenwicht moet zijn. Mijn buurvrouw dacht meer aan evangelisatie naar de wereld toe, dat anders is dan vroeger. Ja, dat is goed. Hier iemand, voor ik jou vrijwilliglijk verplicht om... Nou, wij hadden het met elkaar over dat je tegenwoordig in de wereld ook heel erg een anti-evangelie hoort, waarin je eigenlijk leert dat je goed bent en dat je vooral aan jezelf moet werken, terwijl het evangelie eigenlijk in de kern leert, je bent slecht en je kunt niets vanuit jezelf. Ja. En dat het dus heel moeilijk is om daarin dus ook het zuivere evangelie nog te verkondigen. Ja, je wordt vreemd aangekeken, hè, als jij dat doet. Ik kom nog bij die groepen, dan komen meerdere zulke besprekingsmomenten, moet nou niet afgewezen voelen. Goed. Oh, ik moet die kant op. Ja. Ik ga vandaag inleidend twee gevolgen naar voren brengen. Wat gebeurt er wanneer het evangelie niet zuiver of duidelijk verkondigd wordt? Nou, de eerste wat ik dan wil doen is, ik noem het nu, maar wij gaan ietsje daarna kijken ook. Men haakt van het geloof af. Hoe kan dit? Je hebt nog nooit het evangelie uitgelegd. Dan haakt ze van het geloof af. De tweede, misleiding. Men denkt, het is alles goed met mij, maar hebben niet zelf door dat hun geloof niet echt is. Gaan wij ook naar kijken. Nou, dit is nogal iets. Vraag wat je jezelf moet afstaan. Hoe kijk jij naar het evangelie? Waar sta ik? Hoe kijk ik? Want de reden waarom ik het vraag, is, er was een man met de naam van Martin Iles. Hij is een Australianer. Hij is de leider geweest van de Australian Christian Lobby. Dat is een organisatie die gelobbyd heeft in de regering, zoals die mensen voor een of andere zaak krijgen, maar voor de christenen. Hij ging mensen echt en hij was, ja, heel erg duidelijk over het evangelie. Maar net voor corona, rond die tijd van het begin van corona, toen dingen begonnen, was daar een vloedgolf over de wereld van apologeten, christelijke apologeten. En jullie weten wat de apologeet is, dus iemand die het christelijk geloof verdedigde, boeken geschreven. In Nederland kennen wij ook iemand wat heel bekend was, enzovoorts. En hij heeft een YouTube-filmpje gemaakt en hij heeft het genoemd Deconversion. Tegen bekeren. Of ontbekeren, als je het wil doen.
En het was voor hem zo interessant om te zien waarom mensen afhaakten van het geloof. En hij kon gemeenschappelijke punten, een stuk of 9, gaan niet naar allemaal kijken, maar hij kon die punten zien wat naar voren komt. Nou, dit is niet iets onbekend. Men haakt af van het geloof, zelfs in de Heer Jezus tijd. En dit is de fenomeen afgelopen jaren. Zoals ik zeg, in zijn tijd. Ze zien zich soms, nou, wat hebben zij gezegd? Zij hebben zekere punten genoemd. En weet je wat komt bovenaan? God is niet wie ik mij voorgesteld heb. Hij is anders. Dus wanneer jij met iemand over Jezus Christus praat, wat wij volgende keer ook over gaan praten, pas op voor pragmatisme, dat ik vooruit probeer te kijken, hoe gaat de persoon reageren als ik nou in liefde de waarheid vertel, dus ik ga het niet doen, ik probeer op andere manieren. Nee, gaan en breng dit evangelie in waarheid. Dus het is echt een fenomeen. En dan wil ik nou misschien confronterend zijn naar jullie vandaag. Wie van ons weet dat over 10 jaar staan wij nog in het geloof? En dan de volgende stap is dat jij ziet van die mensen, dit kan ik u, denk ik, misschien in je omgeving, dat zij zichzelf een slachtoffer zien. Van het christendom, slachtoffer van het christendom, die worden nou helder gemaakt, soms op, weet jullie dat zij hebben op YouTube groepen, waar zij nou moet komen bij elkaar en zij kunnen zeggen hoe vreselijk was het om een christen te proberen te zijn. En zij worden moed ingepraat, want ik werd mishandeld door de christenen en ook door God. En ik leid het alles terug, dat het een verkeerd evangelie was, wat verkondigd is. Maar ik wil ook duidelijk zeggen, mensen hakken af. De Heer Jezus heeft zelf tegen ons gezegd, zaad wordt gestrooid. In sommige gevallen op de harde weg, direct, nee. Anderen krijgen geen diepte, komt op, gaan weg. En anderen wordt, het gaat goed, geweldig, in de wereld komt. En uiteindelijk gaat ik de wereld en anderen draag vrucht. Nou, deze dagen wil ik echt met jullie praten over, dit heb jij niet in de hand. Maar als jij geen goed zaad strooit, dan is dit een noodwendige gevolg. Het gaat hier om dit wat jij kan doen om het evangelie duidelijk aan mensen over te dragen. En daarom heel vroeg ook al, getuigenis is om Jezus Christus en zijn evangelie in liefde met ander te delen en onder beheer van de Heilige Geest, maar de resultaten aan God over te laten. En wij willen het evangelie vaak zo brengen, want wij willen zekere resultaten zien. En dan krijg je dit, en dan zo 5 of 10 jaar later, zijn afgehaakt van het evangelie. En van de Heer Jezus, ze hebben het evangelie niet goed begrepen. En daarom is ons taak om goed zaad te gaan strooien. Zij zeggen, zij krijgen veel ondersteuning voor wat ook verkeerd is, want zij komen daar zelfs conferenties, zij komen uit, zij noemen het alle dingen, maar ik kan nou vrij eigenlijk in mijn zonde leven. Ik wil zo graag, en
Ik word nou bemoedigd en aangemoedigd om openlijk als niet-christen onbijbelse principes te gaan leven. Het overkomt alle kerken dat dit gebeurt, maar ook de behoudende kerken. Dus niet alleen zware reformatorische kerken, maar behoudende evangelische kerken krijg je ook dat mensen afhaken. En ik wil nou niet te veel op focussen, maar alsjeblieft, daarom zijn deze lezingen geweldig belangrijk. En dat jij gaat nadenken, hoe zie ik die dingen, waar sta ik? Maar partijmensen komen openlijk uit, maar ik hoop niet, maar het kan dat hier vandaag zelfs mensen zitten met die dingen in hun hart. Dat is de strijd van het geloof. Ben ik er of ben ik er niet? Dan zeg ik welkom. En ik hoop dat het evangelie en de duidelijkheid van Gods woord jou gaan helpen. Ik heb in ons kinderwerk wat wij doen met kinderevangelisatie, de cursus wat nog in december komt, is voor mij de grootste eye-opener wanneer wij het evangelie aan cursisten uitleggen hoe om het aan een kind over te dragen. Hoeveel reacties komt daar? Nu snap ik het. En nu krijg ik geloofzekerheid. En ik hoop als hier mensen vandaag zijn, verdraag mij en ik hoop dat op 6 december, wanneer wij op kinderlijk niveau, zo moeten wij zijn, niet al die grote theologische dingen, maar dat jij gaat zeggen, ja, nu begrijp ik het beter en dat jij ook geloofzekerheid krijgt als je dit niet hebt. Wat gebeurt daar verder? Waarom haken zij af? Het verhaal van zulke ex-gelovigen heeft zij verwerpen oordeel en gerechtigheid van God. En nou wil ik jullie al direct vragen, als jij het evangelie gaat verkondigen, waar begin jij? Praat jij ooit over oordeel? Een eeuwige verlorenheid. Daar is een hel, hoor. En bij veel mensen komt het nu al op, ja, dat is zwaar. Dat is waar. Daar is een eeuwige verlorenheid. En ik wil hopelijk met de volgende lezings dat jij met liefde naar mensen kijkt, niet op grond van hoe waardevol ze zijn, maar op grond waarin zij onderweg zijn. Waarheen gaan ze? Ze gaan verloren. Het geldt voor misschien kinderen in een kinderclub, een bijbelstudiegroep als iemand die je nog niet kent. Dit brengt een ander type, kan ik zeggen, empathie bij jou. En dat is wat de Heer Jezus gezien. Hij had medelijden. En toen hij dat zo zag, toen zei hij zag ze als, de oogst was wit. En hij zei, en hij had zijn ingewanden als het ware, wauw. Want zij gaan rond als schapen zonder een herder. Zij hebben iemand nodig om hen de goede weg op te krijgen en te laten zien. Verwerp Gods moraliteit is een van de punten. En daar, ik hoef jullie niks over te zeggen. Als God zegt, dit mag niet. Ik heb net deze week bij de fulltime bijbelschool iemand gehad wat mij gevraagd heeft. Maar als iemand komt en zegt, hoe kijkt God, het was op een straatwerk, ze waren bij Tel of ergens. Hoe kijkt God tegen die type zonde aan? Want de een zegt ja en de ander zegt nee. Jullie kennen ze ook. Dit is iets wat wij eindigen om de ethische vragen antwoorden te geven. En ik zei, de eerste ding wat ik vraag, als God nou in zijn woord duidelijk ja of nee zegt,
Heeft het enige invloed op wat jij denkt? Nee hoor, ik denk het niet. Dus dat hele gesprek helpt niet. Dus dan zal ik met hem praten waarom ik geloof dat de Bijbel Gods woord is en waarom het waar is. Als hij dit niet accepteert, dan ga ik mijn tijd niet morsen, want hij is niet gereed. Hij wil niet het horen. Hij zoekt iemand, die christen zegt wat ik denk. Kijk uit. Ze komen in opstand tegen God over hoe hij in de wereld handelt. En dit was natuurlijk met de coronatijd. En mensen wat overleden zijn geweest. Hoe kan God dit doen? Hij is dan een God van liefde. Nou, hij is. Maar heb jij ooit gedacht dat God ook een andere kant heeft? Ja, alles gaat terug daarop. Bespreek wat de redenen zouden kunnen zijn waarom dit gebeurt. Nou heb ik het gezegd, geen goed idee wat dit evangelie is en toen zij dit gebracht heeft. Nou daar is gezegd, daar wordt verschillende nadrukken gegeven in het evangelie. Nou, hoe leren jullie mij kennen? Ik geloof daar niks in. Ja, dit is zo, dat is de praktijk. Maar het evangelie heeft de waarheid. En sommigen zeggen, je moet gebalanceerd. En waar staat het in de Bijbel? Je moet gebalanceerd worden. Jij moet het woord geven in liefde zoals God het wil. Het is jouw taak. En daarom is de uitdaging zoveel groter voor ons. Dat je de persoon voor jou ziet, die is onderweg om verloren te gaan. En ik wil hem of haar tot de Heer brengen. Nou, net over die gebalanceerd. Net de gedachte. Kom, wij nemen twee eigenschappen van God. Zijn liefde en zijn heiligheid. Nee? Dit wordt vaak tegen elkaar afgespeeld. Welke van die twee eigenschappen worden meest in de Bijbel genoemd? Denk nou, want ik ga vragen, liefde, dan moet je hand omsteken, of heiligheid. Kom weer kijken. Nou komt nog een moeilijke vraag na dit. Wie zegt de liefde wordt de meeste? Wie zegt de heiligheid? Nou komt mijn vraag. Mottaier is een schrijver, christelijke schrijver, heeft de studie daarvan gemaakt. En hij heeft gevonden dat de heiligheid meer genoemd wordt. Heiligheid als naam of een relatie gebracht worden met Gods heiligheid en alles daarmee samen, dan alle andere eigenschappen van God tezamen. Oei. Dat is nogal iets. En daarom zijn er al meer theologen, en ik ben het eens met hun, dat Gods heiligheid als de paraplu-eigenschap is. Hij heeft de heilige liefde, hij heeft de heilige toren, hij heeft de heilige alles, alomtegenwoordigheid. En dit zegt, hij is anders, hij is heel bijzonders, maar hij heeft ook geen zonde. En dit is hoe zijn liefde is. En hoe is dat? Dus daarom vind ik het raar om te zeggen, gebalanceerd. Brengen waarheid en liefde. Ja, soms ga jij beginnen hiermee en soms daar, maar ik wil daar niet te veel zeggen, want daar heb ik ook al tekeningen over. Kom, we gaan kijken naar Johannes 6. Nou heb ik jullie de vraag gesteld, maar ik wil dat wij in de Bijbel gaan kijken. Waarom haken mensen af?
Want het is gebeurd met de Heer Jezus ook. Nou, als daar een betere demonstratie, verkondiging van de waarheid was, dan was het hij. Nou, als men daar naar de begin kijkt en een grote menigte volgen hem, omdat zij zijn tekenen zagen die hij deed aan de zieken. Nou, mensen gaan af op tekenen, weet wonderwerken wat gebeurt. En wat dan belangrijk is, dan gaan hij broden en vissen vermeerderen. Ik ga het niet lezen, dan weten jullie. Hij gaat ze heerlijke eten geven. Nog zulke broodjes en vis heb jij nog niet gegeten. En de mensen waren enthousiast daarover. En dan lezen wij in vers 14 tot 15. Toen de mensen dan het teken dat Jezus gedaan had gezien hadden, zeiden zij, hij is werkelijk de profeet die in de wereld komen zou. Nou, heel belangrijk, de wonderwerken die de Heer Jezus gedaan heeft, is een kenmerk van de Messias die komen zou. Inderdaad, profetie heeft gezegd, hoe weet jij, toen Johannes de Doper, de discipelen naar hem kwam, toen vroegen zij, bent u nou de Messias? En dan zegt hij, gaan kijk wat jullie zien. Blinden zien, kreupelen lopen. Dus de teken van de Messias. Dus zij hebben het doorgekregen, maar ze hebben ook lekker gegeten. Omdat Jezus nu wist, vers 15, dat zij zouden komen en hem met geweld mee zouden nemen om hem koning te maken, trok hij zich opnieuw terug op de berg. Hij zelf alleen. Jezus zoekt geen reclame, geen massa's, geen wauw. Hij is nooit de straat op gegaan om mensen te lobbyen achter hem aan. Hij heeft het evangelie gebracht en mensen kon duidelijk zien wie hij is. Maar hij weet wat in het hart van de mensen is. Dat zegt hij ietsje eerder in Johannes. Hij zegt, hij kon zich niet aan de mensen geven, want hij weet wat in hun hart is. Dus hij trekt zich terug. Hij wil niet populair zijn. Maar nou lezen wij vers 24 tot 25. Want Jezus gaat dan zijn discipelen, in vers 16, heeft hij zijn discipelen gestuurd en gaan wandelen nou, gaan jullie met het boot weg. En dan weten jullie wat daar gebeurt. Een kleine orkaan ontstaan en dan komt de Heer Jezus op het water. En hij zegt, moet niet bevreesd zijn, vers 20. Ik ben het, wees niet bevreesd. Maar nou zien de mensen, ze hebben gezien, de discipelen gaan nou weg, maar waar is die Jezus? Hij is teruggetrokken, wij willen bij hem zijn. Nou, een heel lang verhaal. Vers 24, 25. Toen de menigte nu zag dat Jezus daar niet was en ook zijn discipelen niet, gingen zij ook zelf in de schepen en kwamen in Capernaum om Jezus te zoeken. En toen zij hem gevonden hebben, dan vraagt zij natuurlijk een normale vraag, wanneer bent u hier gekomen? En Jezus antwoordde en zei, voorwaar, ik zeg u zoekt mij niet omdat u tekenen gezien hebt, maar omdat u van de broden gegeten hebt en zalig bent. Dus hij maakt hier de onderscheiding. Jullie komen niet achteraan omdat jullie denken, wauw, dit is de Messias. Dat was de gedachte, maar hij komt en zegt, jullie hebben lekker broodjes gegeten. Sociale staat, lekker, weet, gratis eten en alles. Dit is waarom jullie mij koning wil maken. Een socialistische staat wat hier moet ontstaan. En dan een heel belangrijke vers. Werk niet om de voedsel dat vergaat, maar om het voedsel dat blijft tot in het eeuwig leven, dat de Zoon des Mens u geven zal, want hem heeft God de Vader verzegeld. En zij zeiden dan tegen hem, wat moeten wij doen, opdat wij de werken van God mogen verrichten?
Jezus antwoordt en zei tegen hem, dit is het werk van God, dat u gelooft in hem die hij gezonden heeft. Nou, wil ik net een tip geven, want later, als je door Johannes gaat, hoofdstuk 14, dan zegt die Heere, groter werken dan dit, wat ik dan gaan jullie doen. En vandagse groepen gaan allemaal uit, wij kunnen al die tekenen doen die Jezus doet. Wonderwerken in die zin van, jammer in Nederlands komt die twee woorden naar voren. Maar werken is hier duidelijk in de Johannes-evangelie. Jezus antwoordde zei tegen hem, dit is het werk van God, dat u gelooft in hem die hij gezond. Wanneer hij praat over de werken, dit is wanneer mensen tot geloof komen in mij. Tekenen is de kenmerk van de Messias. Nou goed, dan gaan hij een hele boodschap geven en dan zien wij in 26 tot 29 nog gelezen en 47 verder. Hij preekt, ik ben het brood, is leven. En 47, voorwaar, zeggen, wie in mij gelooft, heeft eeuwig leven. Ik ben het brood des leven. Uw vaderen hebben met mannen gegeten in de woestijn en gestorven. Nou, waarom heb ik nou deze lange aanloop? Want de Heer Jezus gaat nou moeilijke dingen hier zeggen. En ik ga dit nou niet lezen over, als je mij eet, dan heb je deel aan mij. Weet, hij praat hier ook van de avondmaal, ik wil daar niet ingaan. Wie mij vlees en mij bloed drinkt, vers 56, blijf in mij en ik in hem. Al wat ik hier wil zeggen, hier komt iets moeilijk. Hoe moet ik het begrijpen? En waar moet ik hier plek aan geven? En wat is de reactie? Vers 60. Velen dan van zijn discipelen die dit hoorden, zeiden, dit woord is hard. Wie kan het aanhoren? Mensen, ik wil iets zeggen over het evangelie. Als je praat van een buitenkerkelijke mens, ons evangelie is, En ik zeg altijd naar iemand, ga een keer luisteren naar Hindoe. Wat hij zegt. En je hoort van olifantmensen en al zulke rare dingen. En dan denk ik, maar wij komen en wij zeggen, God is mens geworden. En hij is nog een Jood vandaag, kan je dat denken, die mens. En nog voor jouw zonde is hij aan een kruis vastgenageld, 2000 jaar geleden. En hij was God de Zoon. En als je dit niet gelooft, ga je voor eeuwig verloren. Hou op. Menselijk gesproken is het onmogelijk. Wie zal dit geloven? Voor ons is het zo, omdat wij in Jezus geloven. Wij zijn nou meer opgegroeid, maar de mensen daar buiten, dat is niet normaal bij die mensen. Dus, hier komen zij en hij brengt moeilijke woorden. In vers 66. Van toe af trokken vele van zijn discipelen zich terug en gingen niet meer met hem mee. Het is een normale reactie wanneer Gods woord duidelijk verkondigd wordt. Ik denk het is nog een van mijn geestelijke vaders, John MacArthur, wat gezegd heeft. Hard preaching, zeg maar harde prediking, duidelijk. Dit is wat Gods woord zegt, produceert zachte harten. Zachte, leuke prediking produceert harde harten. En hoe ouder ik word en alles daarover nadenk, wil ik net zeggen amen. Betekent, je moet brutaal en het woord en het evangelie snijdt door. Dit ligt niet. En wij weten in de laatste dagen gaan mensen in de gehoor gestreeld worden, leraren zoeken wat fijn is om te horen. Nee. Dus hij voldeed niet aan hun verwachtingen. En dan de interessante is, vers 68, 69. Dan keerde de Heer Jezus naar zijn apostelen, zijn dichtbijste discipelen. En hij zei, wil jullie niet ook weggaan?
Maar jullie mag gaan. Hij zegt niet, oei jongens, ik moet iets aan de boodschap doen. De mensen keren hun rug op mij. Help mij, hoe ga ik het mensvriendelijker doen? Nee. En dan komt de belijdenis. En wij hebben geloofd en erkend dat u de Christus bent, de Zoon van de levende God. En dan is er nog een duivel tussen hen, Judas. En daarom wil ik jullie uitdagen om, als wij over het evangelie gaan praten, dat jij de Heere vragen, geef mij inzicht wat echt het evangelie is. En nou weet ik, hier zit mensen. Oh, ja, ik kom uit een kerk wat ook zwaar was. Het gaat niet over zwaarheid. Dat zijn kerken wat heel duidelijk, zeg maar, de oordeel en alles van God verkondigt. Maar dan vraag ik mij, ik ken ook zulke kerken. Wordt dit uitnodigend verteld? Wordt het verteld, kom, wat de Heer Jezus zegt, kom tot mij, allemaal die vermoeid en belast is. Ik zal jullie rust geven. En dan zijn kerken van, maakt niet uit wat je gelooft. Zeg net, ik geloof in Jezus. En het komt helemaal goed. Nee, wat is het evangelie? Moeten wij duidelijk krijgen. En dit moeten wij najagen. Maar het tweede is, dus hier is mensen gaan afhaken, dus een gevolg. Maar de andere is, mensen zitten en ze zijn misleid. Kan ik het nou maar hier ook zeggen? Dit moet verschrikkelijk zijn. Vreselijk zijn als jij de dag, als de Heer Jezus terugkomt, of wanneer Hij jou komt halen, naar Hem toe gaan en met verwachting, wauw, hier komt de Heer nu. En Hij zegt tegen jou, ik ken jou niet. Maar Heer, ik was in de Bijbelschool, Marius Storm, Heer, ik heb voor u gepreekt en ik heb voor u lessen gegeven. En dan zegt Hij, ik ken jou niet. En nou wil ik iets zeggen, en ik weet, jullie gaan mij met iets gooien, mag jullie hoor. Wees voorzichtig. Daar is niks mis om dagboeken, dagstukjes te lezen. Dat is fijn. Maar als dit de enige is, oei. De Heer heeft met iemand gepraat en in zijn stille tijd, hij werkt de dagstukjes uit en hij geeft het gepubliceerd geweld en jij haalt mooie dingen uit. Maar bouw jij echt een persoonlijke relatie met Jezus Christus door zijn woord? De eerste ding wanneer ik met mannen bij elkaar kom, is ik zeg, wij gaan samen stille tijd houden. Ik wil jou dit leren. Zo hou je stille tijd. Zodat de Heer persoonlijk met jou kan praten. Zodat, als het ware, als je hem tegenkomt, dat je, ja, ik ken jou. Elke dag hebben wij gemeenschap, niet alleen wat anderen schrijven, maar wat ik persoonlijk met jou spreek door mijn woord. Nou, waarom is het nodig om hierover te praten? De meeste gelovigen realiseren zich niet hoe subtiel de verleiding is. Gelovigen hebben steeds minder onderscheidingsvermogen. Daar maak ik mij echt zorgen om. Ik ben betrokken geraakt bij Veritas en om gewoon mensen te leren het woord te exegetiseren. Maar ik was een kinderwerker. Vraag zei waarom? Ja, ik was en ik is nog en ik geef training daar. Maar waarom heb ik een switch gemaakt? Want ik ga en dan geven wij een cursus. Wij zijn nu weer bezig met ons verdiepingscursus. En dan is het allemaal, wauw, ja, dit is het evangelie. En dan hebben wij opfrisavond een jaar later. Dan zeg ik, ben jij mijn cursus geweest? Ben jij wat dit evangelie is? Dan gaat ze weer die kant toe. Een hele ander ding, want dan komt iemand langs met andere technieken en alle dingen, maar het evangelie is niet meer zuiver. Dat is wanneer ik
toe ik met Veritas zeg, Penny Wolfhard, de leider, ik wil de mensen weer leren om zelf de vaardigheden te ontwikkelen om Gods woord te begrijpen. Erg belangrijk. Hij moet in contact komen met God. Gelovigen zijn reeds vergiftigd door een humanistische gedachtegoed en worden voorgehouden dat kritiek negatief is. Mensen, toen ik naar Nederland kwam, Eerste Wereldmeer, Zuid-Afrika is nu ook die kant op gegaan, is het mij opgevallen. Wat een desastreuze invloed de humanistische sociale wetenschappen op gelovigen hebben. Als daar iets gezegd wordt, maar deze kundige, zeg maar op het terrein van pedagogiek, opvoeding, of uit de psychologie, of uit sociologie, en de grootste gevaar voor de kerk, de gewone management, bestuurswetenschappen. En hij zegt iets wat tegen Gods woord nog gaan zeggen, maar ze kundige. En dat is een oud boek. Wij leven in andere tijden. Nee, mensen. Mensen is niet veranderd. Ik heb al een boek gekregen over kinderopvoeding. Wat ik al gelukkig is heel aan het begin, waar iemand gezegd heeft, in een voorwoord, zeg je, dit is een goede, is een christelijke vrouw en allemaal. En ik begon te lezen in de eerste voorwoord, toen ik daar kwam, zegt zij, wij weten dat in de Bijbel daar wel moeilijke principes is die wij vandaag niet altijd kan toepassen in opvoeding. Weet u wat heb ik met het boek gedaan? Ik heb niet verder gelezen. Hij is bij de papierproject gescheurd. Zodat iemand anders dit ook niet leest. Als dit je uitgangspunt is. Niet van, dit is een moeilijk, ja, er wordt dingen gezegd. Maar hoe moet ik nou vandaag toepassen? En hoe geef ik deze belangrijke principe handen en voeten in mijn samenleving? Nou, dit is op alles. Wij gaan de kerk managen en het wordt bestuurd en alles. En als de Heilige Geest, ik wil jullie uitdagen. Wie van jullie zit in een kerk waar daar aan het begin van het jaar kerkbalans is? Ik denk dat is een normale ding. Weet jullie wat het is? Nee. Wij vragen mensen, wat gaan jullie dit jaar geven en kunnen wij nou budget opstellen? Net weer zien, daar zijn. Dus als praat ik met mensen wat het niet eens kennen. Oké, nou, prima. Daag de ouderlingen een keer uit. En zeg, doen geen kerkbalans. Vertrouw de Heer voor wat nodig is voor de rest van het jaar. Begrijp je? Dat is niet iets verkeerd om het ook te doen, maar wij regelen alles. En dan kom je op een situatie en, oké, wat gaan wij vandaag? Mensen, wij vertrouwen God niet meer. Wij regelen alles. En wanneer wij komen bij wat is het grootste nood in de Bijbel of van de mens, dan is het vandaag zelfbeeld en al die dingen. Ik wil jullie aanraden, wie van jullie luisteren soms naar Chris Vragen? Oh ja, nou mooi. Hebben jullie de laatste video van hem en Leander gekeken? Dus hij moet. Ik overhoor jullie volgende week. Ja, mensen. Als jullie wil, ik ga dit wat ik hier ook heb, tot waar ik is, ik stuur het op. Dus moet niet denken, ik moet alles afschuren. Dus jullie krijgen een kopie van mijn PowerPoint ook, hoor. Dus, maar daarmee samen zal ik voor jullie een link ook laten opsturen voor de mensen wat we gaan kijken. Wij zijn niet meer in staat Bijbels te denken, omdat die, wereldse filosofieën van, alles is relatief en alles. En als je inkomt en zegt maar, nee, nou ben je zwart-wit. Heb je het al gehoord? Nou ben je zwart-wit.
Ja, ik zeg dan op, ja, ik heb gelijk. Het staat hier zwart op wit. Echt, kijk, hier. Mijn Bijbel is zwart op wit. Dus dan kijk je aan of je gek bent. En dan weet je al, je moet een discussie hebben over het evangelie. Nee, hoe kijken ze naar Gods woord? Want als Gods woord niet zijn woord is, dan ga ik andere gedachten eerder koesteren. Ons godsbeeld, vooral nu, waar wij leven, in mensenbeeld is veranderd van waar God groot was, mens klein, is de mens nou groot en God klein. En God wordt, en Leander heeft in die gesprek, ik heb het nou net vanochtend geluisterd hier en dacht, ja, dat is een goeie. Wat hij zegt dat het de geest is, weet met een lampje. En dan komt de Heer als het ware uit en dan zegt, wat kan ik nou vandaag doen dat je goed gaat voelen over jezelf? Dat is het evangelie. Je moet goed voelen over jezelf. Nee, mensen. Als jij niet heel erg voelt over wie jij bent en wat je in je leven uitgespookt heeft in het verleden. Waarom heb je een verlosser nodig? Jij hebt een verlosser nodig, want die realiseert jou, ik ben verloren. Waarom is het nodig? Dit heb ik nog gezegd. Als wij dit niet doen, heeft dit een vernietigende invloed op het geloofsleven van de persoon in de kerk en de gemeente. Als je niet duidelijk komt, wat is het evangelie? Dat is de belangrijkste gevaren vandaag zijn. En nou gaan jullie een beetje weer praten, net om wakker te worden. Ik ga verschillende groepen, welvaartsevangelie, maar dit is ook welzijnsevangelie. Dat is meer omvattend. Ik moet goed voelen en daar zit ook welvaart bij. Welzijnsevangelie, hypercalvinisme, ervaringsgeloof, het voelt goed gedachte. We zijn gevoelig voor de verwatering van de evangelie, omdat wij gevoelig zijn voor de moderne, church feelings. Dus wij verwateren een beetje het evangelie, want de behoefte van de mensen is zo belangrijk. Ik wil nou zeggen, en ik weet, iemand gaat mij daarover grijpen, misschien nog mensen van Hebron, ik weet het niet, maar het moment als gemeentes beginnen enquêtes uitsturen, wat verlangen jullie, moeten wij doen? Ik kan begrijpen dat zij, maar de vraag is vaak, korter preken, langer preken, duidelijker, ja. Maar als daar iets is, ja, jullie zorgen niet voor de weduwees, dan begrijp ik het, dat is in de kerk, vroege kerk ook geweest. Dan gaan de menselijke behoeften uit. De mens heeft een nood. En dit spreekt de Bijbel heel erg duidelijk aan. Sociale wetenschappen en Jezus is vriendje evangelie, ga ik nou iets over zeggen. Maar ik ga jullie indelen. De welvaartsevangelie en welzijnsevangelie. Wie van jullie hebben al naar Chris de laatste YouTube-filmpje gekeken van Chris Wagen? Nou, dan kan ik jullie vragen. Dat is niet de hand. Maar wat is het gevaar daarvan? Identificeer de eerste 2 punten. Welvaartsevangelie, welzijnsevangelie. Wat het is en waarom is het een gevaar. Oké? Dus draai, jullie hoeven niet in één grote groep, maar maak zo een paar, 4, 5 mensen bij elkaar en dan praten jullie. Deze blok, hypercalvinisme, weten jullie wat het is? Wat is het en wat is het gevaar? Ervaringsgeloof. Weet jullie wat ik daarbij bedoel? Wat goed voelt, dat is goed en het moet van de Heere zijn. En dus waar ik mij richt, waarom is het een gevaar? Wat, misschien kunnen jullie nog toevoegen. En dan die sociale wetenschap, heb ik nou iets al gezegd. Dus die middelste in, de church feeling,
is eigenlijk deel daarvan bij de vorige ervaringsgeloof. Die twee gaan samen. Maar de sociale wetenschappen, en dit is sociologie, psychologie, pedagogiek, management, al die dingen. Wat zijn de gevaren? Goed. Welvaartsevangelie hebben wij samengevat met materialisme. Dus dat het streeft naar rijkdom, geld, mooie auto's. En welzijn, dat het goed met je gaat hier op deze aarde. Dus het gaat om het hier en nu en niet per se om het koninkrijk wat nog komt. Ja. Iemand nog iets wil toevoegen? Ik zit onmiddellijk en denk, daar is een heel bekende Amerikaanse welzijnsevangelist, of predikant met een van de grootste kerken in de wereld, wat een boek geschreven heeft, Your Best Life Now. Ik zal nogal teleurgesteld zijn als het christelijke leven de beste nu is. Ja, jij bent kind van God en dat is vreugde, maar wij weten, de beste komt nog. Nou, het welvaartsevangelie kan je ook al zien dat dat heel erg naar buiten toe is. En soms kan je dat nog wel herkennen met nuchter verstand. Maar ik denk dat het welzijnsevangelie ook een stuk sluwer de kerk binnen kan komen. Omdat het heel erg gericht is op innerlijk en aan de binnenkant. Mensen zien dat niet altijd. Ja, nee, ik begrijp. Je moet een goed gevoel hebben. Deze groep, wie wil praten over de hypercalvinisme? Ik heb iets gehoord wat ik dacht is een dwaling en toe was dit. Het hypercalvinisme is het evangelie met kleine lettertjes. Dus Jezus is opgestaan, maar, en dan komen er allerlei regeltjes, tradities, zaken die eerst nog geregeld moeten worden. En daarna moet je, heel cru gezegd, met je armen over elkaar gaan zitten wachten tot het aan jou gegeven wordt. Het neemt waarheid in Gods woord. Weet, het evangelie is Gods werk. Maar het verlamt jou. Het is niet uitnodigend. Ik herinner mij, mijn dochter. Ze was bij een begrafenis. Toen zij nog op ik denk ze was net in de middelbare school. Toen was daar een meisje over een klasmaat van haar. En zij kwam terug van die begrafenis en zij was zo ontsteld. Omdat de voorganger eigenlijk gezegd heeft, daar zal één wat tot geloof gekomen is in het gezin. Die en niet. En zij kent dat meisje. Zij hield van de Heer Jezus. En dan komt een of andere aap en hij zegt, zij is niet helemaal toe. Ik geef jou de recht van wie God is. Wij blijven, ja, mensen gaan verloren. En tenzij iemand wegbreekt en duidelijk de Heer afwijst, dan kun je zeggen, nou mag ik mij zorgen. Maar het evangelie is uitnodig. Kom, stel jouw vertrouwen. Mensen, het is uitnodigend. Niet allemaal gaan daarop in, dat is ook waar. Maar ik beslis niet en ik heb niet röntgenogen om te zien zoals de Heer Jezus wat in het hart gaat. Jullie, wij gaan zo een pauze. Ervaringsgeloof, wil iemand iets hierover zeggen? Jij bent nou helaas hiervoor, een van jullie twee. Wat hebben jullie gezegd? Of zal ik de 25-jarige eens vragen? Nee, jij mag hoor. Die zijn opgelegd dus. Dat je eigenlijk heel erg kijkt naar ervaringen. Het woord zegt het al. Naar je gevoel ook heel erg kijken. Wat voelt goed? En je gevoel is eigenlijk toch niet betrouwbaar. Het gaat op en neer. Dus daar kan je gewoon niet stand in blijven houden. Ja, nu heb ik een goede relatie met de Heer. En persoon doen een rijdans door het huis. En de volgende moment gebeurt er iets en dan... Ja. En jullie hebben die sociale wetenschappen. Ja, ik heb al iets over gezegd. Hier iemand? Sociale wetenschappen, ja, de bron van de sociale wetenschappen is de wetenschap. Dus daar begint eigenlijk al dat het niet een Bijbelse bron heeft. Plus, we hadden besproken dat je heel erg eigenlijk bevestigd wordt in je denken of in je gevoel of dat soort zaken. En daar wordt op verder voortgeborduurd. Ja.
Ik ga jullie nou iets noemen, dan moeten jullie dit buitenkant gaan vechten met een kopje koffie. Net een gedachte over dit, dat je gaat nadenken. Bijvoorbeeld de sociale wetenschappen zegt, pedagogiek, je houdt niet van je kind als je hem een opvoedkundige tik geeft. En de Heer zegt, als je het doet, houdt hij van je kind.